misschien al opgevallen. Dus hij volgens mij had vermoeden dat er een vuur moest komen. Ja, wij kennen al Radberg mee. En ja, we hebben natuurlijk, sommigen denken, we houden niks bij, bestellen we af. En het is ook zo, we vergeten ook wel eens gaat. Want we zijn ook maar gewoon lui die fouten maken. Maar Al Radberg is vandaag 2 keer 11 jaar jurylid. En nu moet ik hier eerlijk op zeggen, dat is niet de meest dankbare taak. Dus wat dat betreft, diep respect al verdiend. Voor mij heb ik dan toch een kleine ding wat ik net gegeven. Ja, dan was het even afgegeven. Ik moet ook eerlijk zeggen, de moest die niet opdrinken, want dan is het een tournee al een invloed en ik heb er niet uit. Applaus voor alle